Het is 12 minuten over fjouwen. Dadelijk omdenken voor het verbaande archief van oud-Heerenveen-speler Tjeerd Christ. En we krijgen berichten over sterke jerken. De Iependaai van 6 mei kind toch corona op de werf in Haas net teruggaan. Hoe het precies zit, Wilfred de Jong vertelt het dus. Goeiemiddag. Welkom bij Sneun in Friesland. We hadden hem geregeld op een hichte van de ontjouwings rondom het sterke jerken fjouwer-project. Dat doen we van de Mediac, maar dan om te vertellen dat er iets net teruggaat. Het is een beetje een zinslag voor het project, maar de Iependaai die het voor 6 mei op het programma is, die kan helaas net teruggaan. Wij hebben aan de telefoon de wethouder van het project, dat is Wilfred de Jong. Goedemiddag, Wilfred. Hey, goedemiddag, Geert. Ja, want wat is de reden dat net teruggaan kan? Ja, corona, hè. Het zal je niet verbazen. Ik had vorige week al gemeld dat er corona was op de werf. Het houdt in dat als wij aanstaande donderdag, want dan hadden we die open dag gepland, 6 mei, het kan gewoon niet doorgaan. Er is te veel mensen die corona hebben of bang binnen dat er corona komt. Dus wij kunnen niet al die mensen uitnodigen. We hebben besloten om het dan maar te verzetten. Nou ja, elk nadeel heeft zijn voordeel, zou ik maar zeggen. Het vlot had al verder klaarwezen moeten. Het had eigenlijk al in de verf zitten moeten. Dat is het nog steeds niet. Het laatste laswerk ben we op dit moment mee bezig. Daarna hebben we die grondig schoonmaakt door Buwalda Multiservice uit Franeker, een van onze sponsors. Helemaal ontvet. En dan moet hij in de verf, in de coating. Daar hebben we ook een prachtige sponsor voor. Ik weet niet of ik die naam nog even noem. Nee, liever niet. Nee. Oh, nou, dan hou ik me in, Geert. Het voordeel is dan wel, als we een nieuwe datum plannen, dat die er dan mooier bij leidt, zeg maar. Dus laten we het positief bekijken. Ja, oké. Maar even voor de duidelijkheid, die corona komt net voor in de gelederen van sterke jerken, maar op de werf werd daarom werken wordt. Precies, ja. Nee, gelukkig in onze club niet. Helaas wel bij de werknemers, een paar werknemers van de werf waar de sterke jerken leidt. Ja. En is er nog al een nieuwe datum? Nee. Het is ons natuurlijk ook een beetje overvallen. We hadden er al wel rekening mee gehouden. We hadden ook in de uitnodigingen naar iedereen gezegd van denk erom. Het is natuurlijk volledig corona-afhankelijk. En het leek eigenlijk best heel goed te gaan. Maar afgelopen week is het toch doorkomen. Jongens, we kunnen dit niet doen. Het is te link. We moeten ons aan de regels houden. We moeten het helaas cancelen of uitstellen. Want die dag die komt er ongetwijfeld. En nogmaals dan met een mooiere jerken dan dat hij er op dit moment leidt. Dus het is triest, maar het is niet anders. Ja, dat zei dus totaal, je hebt mensen niet nodig. Wat betekent dit voor de organisatie? Maar je al je mensen aanbellen of afschreeuwen? Hoe gaat het straks? Ja, we hebben natuurlijk van iedereen een adres. En we zijn afgelopen donderdagavond meteen in de slag gaan om iedereen een mail of een brief te sturen dat het helaas tijdelijk even niet door ging gaan. Nee. En daar krijgen we op zich prima reacties op. Want mensen begrijpen dat ook allemaal wel. We zitten nog een keer in een vervelende periode momenteel. Al een dik jaar lang. En dat heeft ons nu dan toch even te pakken, Geert. Ja, ik heb er niks van doen. We hebben het er maar te doen. Ik stel voor dat wij oppraten dat wanneer er een nieuwe datum is, daar staan we dan weer even bij u komst om dat te vertellen. Ja, Geert, dat is de eerste, hè? Dat weet dat komt goed. Nou ja, de tweede, vooruit. Ik vertel het eerst aan die vrouw. Maar daarna is het meteen naar de beurt, jongen. Dat komt wel goed. Dat laatste aspect, daar ben ik volstrekt onwend al heel lang, moet ik die vertellen. De kerst een beetje. Ja, ik steer meestal 12 in de rij. Dank u wel, Wilfred. Dankjewel. Fijn weekend, hè. Goed weekend, jongen. Ontzettend. Hoi.